Dit jaar bestaat Smurfit Kappa Zedek 50 jaar en daarom tijd voor een feestje. De Deventer Schouwburg werd afgehuurd. Alle klanten en relaties werden uitgenodigd om deel uit te maken van het jubileumfeest. Smurfit Kappa Zedek, een toonaangevend kartonbedrijf, onder andere gevestigd in Deventer. Marktleider in de Benelux en vestigingen wereldwijd. Onder de Deventenaren misschien niet zo bekend, maar iedereen heeft wel eens een product van dit bedrijf in handen gehad. Sinds 2 jaar is Zedek sponsor van misschien wel het grootste evenement van de stad, namelijk Deventer op Stelten. In het kader van het 50-jarig jubileum gaf Zedek dit jaar een cadeau aan de stad. Namelijk de voorstelling Elevate van de Australische groep Stalker Theatre. Om mensen daarop attent te maken werd Deventer overspoeld met deze bordjes. De giraffen zijn het logo van Deventer op Stelten, waar we nu voor het 2e jaar sponsoring mee doen. En in de voorgesprekken die we hebben gehad met de VVV, met Anjo de Bond en Hein Terrines, van nou misschien is het ook wel aardig om het logo van Deventer op Stelten, de giraffen, te koppelen aan jullie. Dus als jullie nou verkeersborden maken waar de giraffes op staan, zodat iedereen in Deventer weet dat de giraffes eraan komen, je doet er een bordje van jezelf onder, dan hebben we 2 vliegen in 1 klap. Want wij hebben ons feestje vandaag, dus iedereen die hier naartoe komt ziet overal Zedek staan. En dan ieder die Deventer op Stelten een warm hart toedraagt, ziet ook de relatie naar de giraffes die van het weekend gaan komen. Dus vandaar. Een handige marketingstunt. Iemand die alles afweet van marketing is de Deense merkenexpert Martin Lindstrom. Hij werd door de Ruiter uitgenodigd om tijdens het jubileumfeest een presentatie te geven over waarom mensen bepaalde producten wel of juist niet aanschaffen. Waarom is die hier? Omdat ik hem toevallig zag een maand of 2 geleden op de KRO of NCRV-TV. Omdat de man er werd aangekondigd van een marketinggoeroe die iets gaat vertellen over het effect van Apple op de gemiddelde koper van Apple. En aangezien ik bezitter ben van een aantal Apple-dingen, denk ik van, laat eens kijken wat hij te melden heeft. En dat vond ik zo boeiend en inspirerend. Wij waren nog op zoek naar een goede spreker voor ons event. Dus toen ben ik maar eens gaan bellen. En hij komt toevallig vandaag. En dat is echt toevallig, want gisteren zat hij in Parijs en morgen zit hij in Milaan. Dus, My message today is all over the place because I want to give many different messages. I want to talk a little bit about the recession and what it means for everyone here in Holland, in particular in the industry. I want to give some advice to the small businesses in this area. I also want to talk a lot about the census and how they have a huge influence on our consumer behavior without you being aware of it. I think the one golden rule is that marketing is all about emotions. And we in our world today are very rational. Lindstrom wordt betiteld als merkenexpert. Maar wat betekent dat? What it means is that I look into deep consumer psychology in order to understand why do we make the decisions we do when we're out shopping? How come you choose a blue car, not a green car? How come you choose that toothpaste over another? There's always an explanation. Do you know what? Yes. The problem is quite often we are not good enough or even clever enough to find the explanation, because the reality is that 85% of everything you and I do every day is non-conscious. We really don't know why we're doing things. De Deen laat ook zijn licht schijnen over de kracht van de stad Deventer als evenementenstad. Can you tell me what's the secret of Deventer? Absolutely. I think it's because there is a couple of people in this city which have courage. You see, every city can do what Deventer is doing, but the difference is there's people which dares to take the chance and actually make it happen, where everyone else is talking about they wanted to do it, but they're never doing it. Perhaps because there's too much politics, or because they just do not see the world the same way. So, hoe belangrijk is Zedek voor de stad en hoe belangrijk is de stad voor Zedek? Nou ja, hoe belangrijk is Zedek voor de stad? Er werken ongeveer 280 mensen, dus het merendeel komt uit Deventer. Dus in die zin is daar het antwoord al mee gegeven. Hoe belangrijk is Deventer voor ons? Dat heeft zich rond 2000 goed laten zien. Toen wij zaten we nog op de Groningenstraat, is ons pand helemaal afgebrand.
En toen heeft de gemeente echt alle zeilen bij gezet om voor ons een nieuw stuk grond te kunnen krijgen. Toestemmingen met bouw. Er werd heel vlot er doorheen gejaagd dat we snel weer een pand hadden om in te werken. Dus vandaar ook dit cadeau. Ja. Doordat Lindstrom voor 26 internationale bedrijven werkt en wereldwijd presentaties geeft, heeft hij veel bedrijven gezien. Smurfit Kappa Zedek vindt hij, naar eigen zeggen, leading in de wereld. Well, in the way to think outside the box, I work a lot with suppliers around the world, and these guys have developed some pretty amazing display materials for the retail store, which is not just a stupid display saying 20 euros off or whatever, but they actually create an environment so it starts to become an enjoyment to walk into a retail store rather than pain. And they really have, because they are so innovative with the print machines, they have a whole new army of print machines. They actually have managed to do something which is outside the traditional way of thinking. In Deventer worden voornamelijk consumentenverpakkingen gemaakt en winkeldisplays. Dus als je bij de Albert Heijn of bij de C1000 loopt, de displays die daar staan, 9 op de 10 zijn van ons. Maar als jij morgen je nieuwe Senseo koopt, de verpakking die eromheen zit, die komt ook bij ons vandaan. Allemaal uit Deventer. Weten veel mensen in Deventer dat? Nee, dat denk ik niet. Maar loopt u dan wel met een trots gevoel door een winkel heen? Tuurlijk, ja. Hebben wij gemaakt, ja.